Hallo allemaal, hier hebben we de derde G-meting in de botsauto's voor de tweede dag. Goed hè? Ik blijf het even uitleggen voor het geval dat kijkers mijn filmpje zogezegd als eerste dit filmpje vinden als ze naar zo'n filmpje op zoek zijn. Ik ben in dit filmpje G-kracht aan het meten met een app op mijn telefoon terwijl ik in de botsauto zit op de kermis in Heerhugowaard. De hoogste G-kracht was hoger dan 3G, dus ik moest hem even op Use High G-Scale zetten. Dat heb ik pas kunnen doen toen de attractie voorbij was, toen ik uit de botsauto's was gestapt. Dus de hoogste G-kracht, de precieze hoogste G-kracht, zien jullie aan het eind van het filmpje. Oh!